Nou, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Hallo allemaal. Ik ga weer verder met mijn pantoonkaartjes. Ik had de box al eerder laten zien. En ik heb al een drietal kaartjes beschilderd. De lieve heersbeestje als laatste met de bloem. En natuurlijk de panda en de koala. En er zijn nog heel veel te gaan. Maar dat komt later. Ik krijg heel veel vragen of er ook een ander medium kan gebruikt worden op deze kaartjes. Ik gebruikte natuurlijk gewoon de verf en veel mensen doen dat met gouache. Ik doe dat met acrylverf. Maar ja, kun je misschien ook wel potloden gebruiken. Ik ga het vandaag uitproberen, dus meer daarover in deze video. Maar alvorens ik verder kan, moet ik natuurlijk eerst de basis bewerken. En dat doe ik met de multicoat. Een matte multicoat. Die breng ik dan eerst aan met een kwastje. En ik had het al eerder laten zien in andere video's. Dus kijk even terug als je nog wat details daarover wil weten. In plaats van 1 laagje, dit is de eerste laag, ga ik 2 laagjes aanbrengen. Met de hoop dat het iets meer een basis geeft. Want met potloden ga je natuurlijk een beetje drukken. Je wil wat mengen. En dat is weer anders als dat je met verf werkt. Dus we gaan het zien. Natuurlijk nemen we er ook weer de stempeltjes bij. En deze keer ga ik de guinea pig gebruiken, deze. En het kleine bloemetje. Voor het stempelinkt gebruik ik Archivo in de kleur koffie. En ik heb een kleerblok nodig. Op de kleerblok, daar plakken we dan het stempeltje. Zo. Een beetje inzoomen. Nou, dat is prima gelukt. Nu hebben we de ruimte over voor het bloemetje. Nou, dan is dit de basis waar we mee gaan werken. We gebruiken een Posca stift en een fineliner. We gaan eerst de oogjes helemaal wit maken. En dat doe ik omdat ik graag de pupillen op een andere manier wil laten kijken. Ik wil graag dat deze 2 figuurtjes naar elkaar kijken. En vandaar dat het bloemetje de pupillen aan de linkerkant heeft. Dan trek je een beetje een soort van lijn. En dan kan je daar de pupillen van de cavia neerzetten. Ik heb eerst geprobeerd met een lichte kleur potlood om het bloemetje te kleuren, om dat op te bouwen. Later heb ik dan toch maar daar overheen met een witte Posca alles wit gemaakt, om zo verder de kleuren op te bouwen. Tot slot ook even het mondje aangegeven van het bloemetje. En de gedeeltes waarvan ik dacht, nou dat moet in ieder geval wat lichter worden, heb ik ook weer wit gemaakt met een Posca stift. Om de lichte kleuren vervolgens met de potlood op te zetten.
Toen dacht ik van nou, dat gaat best wel goed. De wat donkerdere kleuren kan ik rechtstreeks met het potlood opzetten. Totdat je de kleuren wil gaan mengen. Ik gebruik altijd wel minstens 3 tinten. Dus van licht wilde ik naar iets donkerder gaan. En dan weer verder naar een nog donkerdere kleur. Nou, dat werkte niet helemaal. Je moet het voorzichtig opbrengen, want je werkt eigenlijk in principe op dat plastic laagje wat we hebben aangebracht. Wil je dan veel mengen, dan haal je dat plastic laagje als het ware eraf. Dus ik ben me hier echt mijn best aan het doen om het mooi in te kunnen kleuren met potlood. Maar niet helemaal het resultaat wat ik had gehoopt. Ik ben verder gegaan, een stuk doorgegaan met te kijken of het misschien met donkerdere kleuren dan beter gaat. Het lichtinval op de zijkant naast zijn oogje heb ik met een Posca opgezet. En dan merkte ik dat je er best wel vaak overheen kan gaan. Dus toen heb ik besloten om overal maar zo'n witte laag onder te zetten. Links zie je dat al. 1 laagje potlood opgezet. En vervolgens kun je dan verder gaan opbouwen. Dus de conclusie: kan je met potlood werken op zo'n Pantoonkaartje? Ook al heb je het een laagje gegeven. Het kan, alles kan. Maar is het fijn? Nee, het is niet zo fijn. Want je moet echt heel veel moeite doen om dat potlood te laten pakken en een mooi resultaat te boeken. Ik ga toch nog eventjes verder proberen of je het misschien met alcoholmarkers kan. En dat ga ik in een volgende film opnemen. Dus tot zover de conclusie met de potloden. Hier laat ik je nog eventjes zien. De stempeltjes, die kijken van de origine natuurlijk een ander kantje op. Zo kun je zien dat ik ze naar elkaar heb laten kijken. Hier het eindresultaat. Erg veel moeite voor gedaan. Wat heb ik gebruikt? Ik heb heel veel Posca gebruikt. Dus ik heb elke keer een laagje met de Posca stift aangebracht. Weer potlood. En weer potlood het laagje eraf. Weer Posca, weer potlood. Nou, tot zover deze conclusie. Maar niet getreurd, want potloden die komen veel beter tot hun recht op ander materiaal. De potloden van Derwent zijn super geschikt om bijvoorbeeld op kraft te doen. Ik zal even laten zien. Dit is het resultaat bijvoorbeeld van een potloodversie van de Guinea Pig. Op kraftpapier. Dan zie je al die mooie kleine haartjes die je kan creëren. Tot zover. Ik bedank jullie voor het kijken. En tot de volgende keer. Groetjes. Plaats je even een reactie onder deze video. Volg me eventjes op social media. En abonneer je op mijn kanaal, want er komt nog veel meer aan.